Goedemiddag en welkom bij Joet. Bij de Fly-O-feesten in Nijewanne is Joet een aantal mensen verwoenen rekken. Het gebeurde bij de optocht. Na de botsing draven de hinders verder. De karre komt in de berm, mensen springen aan de kant en even verderop vliegen de hinders het publiek in. 3 mensen raakten licht verwonnen en binnen naar het ziekenhuis bracht. Een van de verwonden is een vrouw uit Zwitserland die bij familie op bezoek wie. De andere 2 komen uit Friendshire. Het haatstel van een van de hinders rekken los. Er is bezocht omdat we vesten maken, maar dat slag er net. Gevolg weer dat het hinder ervan teruggaan. Door het ongeluk is de optocht kwartetijd stilijn. De organisatie is botskrokken, maar ziet geen reden om het evenement aan te passen. Zuivelconcern Friesland Campina stelt jaarlijks 45 miljoen euro beschikbaar voor boeren die haar kei langer boeten houden. Consumenten vinden het belangrijk dat de molken van kei komt die het in de graai rinnen. Net alle boeren komen in aanmerking van de regeling. Het melkvee moet zeker 120 dagen 6 uur boeten staan. Boeren die dit doggen krijgen daarvoor 50 cent extra voor elke 100 kilo molken. Nou is dat nog 5 cent. Door strengere regels en modernere stallen wordt het voor boeren dikwijls hield het onlokkelijker om de kei binnen te houden. Kei in het land is vooral een imago-verhaal. Dierwelzijn, gezondheid en alles daar binnen de stal zo goed op inspelen dat zo best binnen de stal heel goed functioneren kunnen. Maar wij zijn een ieper sector, we willen graag zijn van de maatschappij. Nou, hoe kan je er beter zijn dan de kei in het land? Het CDA wil verder maar Wilders, al is zijn gedrag 4 onder de maat. Dat zei Rut Peetoom, landelijk partijvoorzitter van het CDA, Joet op een Jouwer. Op een bijeenkomst van het Frieske CDA zegt Peetoom waarom op de debatten in de Tweede Kamer deze week en de rol van Wilders. Ik heb net als u waarschijnlijk met wat verbazing zitten kijken naar wat er gebeurt. Ik was in de Kamer afgelopen donderdag. En als het voor je ogen gebeurt, dat mensen elkaar toevoegen, doe eens normaal man. Ja, dan kijk je daar toch, laten we zeggen, in ieder geval wat verwonderd naar. Gewoon Frieske CDA-leden vinden dat het CDA uit het kabinet stappen moet dat Wilders dat trok. Dat gaat Peetoom likwels te 4. De meeste huisdokters sluiten op donderdag 6 oktober de dwarren. Ze doen dat om actie te vieren in de bezuinigings. Minister Schippers wil 132 miljoen op de huisdokters bezuinigen. Nevens de artsen treft dit vooral de basiszorg. Op 6 oktober wordt een grote manifestatie gehouden in Amsterdam. Een groot pad van de 290 dokterspraktijken in Friesland is die dag dicht. De dokterswacht neemt dan de zaken oer. Op een snitsema bij Terhenne is juist er een olievlek ontdutsen van goed 100 bij 100 meter. 2 boten van de brandwacht en 1 van de provincie binnen inzetten. Een oliescherm is broekt om verspreiding van te komen. Een specialiseerde bedrijf uit Haans had het goed oprommen. Met de olie komt is net bekend. Bij de betinking van de slag om Wijns is Joet Ek stilstaan bij de Frieske taal. Aanleiding is kneppelvreed. Nou, zegt de Jelien. Zo we toch verskatensprekers wat verteld door de Frieske taal na een gemeentelijke werindeling. De gemeente Zuidwest-Friesland wil er alles ontwaan om het Friesk te stimuleren, want dat is botnedig. Heel veel mensen die vallen direct weer om in het Hollands. Als er maar iemand is die zei dat er de moeite mee had. En ja, dit is zelfs een bezit. En deze gemeente die is van traaien kwaad helemaal Frieszinnig. En het zou zelfs een flater wezen dat het bestuur daar net op inspeelt. Het Riek, de provincie en Zuidwest-Friesland gaan aanpraat een goed Friesk taalbeleid te vieren. Zuidwest-Friesland moet een voorbeeld wezen voor andere gemeenten na een werindeling. En als sport, Cambuur liet juist voor de 3e keer op Riegen dure punten lissen. In de thuiswedstrijdje in Helmond Sport kwamen de Ljouters net verder als een teleurstellend 2-2 gelijkspel. Beide ploegen hier volop kansen in de eerste helft. Maar toch wie het Cambuur die het voor eerst op een 1-0 voorsprong kwam. Door deze goal van Sander van der Heijden. En naar de eerste scoort Helmond Sport uit een standaard situatie. Het is Charles Karslauskas. Hij maakt de 1 gelijk. Toch een flater in de verdediging. Het waarom van Hezen, maar Ekby shot, hij gaat net vrij uit. Hij hier naar de bal te maken om hem voor te trappen. No kopt hij hem van de voeten van Georgios Niklichiotis. En die maakt er creërs. Oh, het is 1-2. Maar in blessuretijd, invaller Mark de Vries. Hij gaat om zijn 6 heen en dan kan Martijn Bartel nog een punt redden van de Ljouters. En terug dit leaguespel bleef Cambuur 5e met 11 punten uit 100 wedstrijden.
Het wie een prachtige simmerdag joert. Maar joen en vannacht kolt het flink aan. Het is dan tussen de zon en de 10 graden en er is kans op mist. En manier moet je echt nog rekening houden met mist. Daarna komt de zinnen erbij en wordt het zo'n 20 graden. De wind is vaak matig en komt uit het zuiden. En dit weer het nieuws van sneu 24 september in het kwad. En meer nieuws zul je om 6 uur. Nog een mooie dag verder.